Hallo, welkom bij Kikker TV. Vandaag zijn we bij het Valkeniershof, waar een fotoshoot wordt gehouden voor roofvogels en uilen. En wij gaan kijken hoe ze dat precies gaan doen. En vandaag was een fotoshoot. Waarom organiseert u zo'n fotoshoot? Nou, er is vraag naar. Er zijn heel veel mensen tegenwoordig die fotograferen. En ja, dat gaat tegenwoordig allemaal heel makkelijk, digitaal. En ja, ze willen, dit is een dankbaar onderwerp. Ze vinden het heel leuk om ze te fotograferen in vlucht en portret. En je hebt altijd hele mooie foto's. Wat voor mensen kunnen zo'n fotoshoot doen en wanneer zijn die fotoshoots? Hoe komen we erachter? Nou, we doen verschillende fotoshoots op een jaar. En tenminste, dat is de bedoeling. En daar kunnen mensen op inschrijven. Dat komt in de agenda te staan op de website. We hebben een eigen website, www.valkeniershof.nl. En daar kunnen mensen op inschrijven. Maar we kunnen ook, als mensen zeggen van nou, we hebben een groepje mensen bij elkaar, een groepje vrienden, collega's of een bedrijfsfeestje of een groep die op les zit, een soort fotografie cursus volgt of zo, die kunnen hier ook met een groepje terecht. Alles is bespreekbaar en de mensen... Dus je kunt inschrijven op degene die in de agenda vermeld worden, de fotoshoots. Maar je kunt ook, als je zelf een idee hebt, even bellen en kijken of er wat mogelijk is. En alles is bespreekbaar. Roofvogels en uilen, heeft u mooie foto's kunnen maken? Zeker, ja. Het was even testen in het begin, maar het staat er mooi op. Dus ze vliegen mooi aan. Weer is goed, licht is goed, dus super. En zijn er al veel vogels gevlogen? Er zijn er nu 3 gevlogen. 4, eentje vloog terug naar de foyer, dus dat ging even niet het valkje. Maar die andere 3 gingen prima, dus ja. Doet u dit als hobby of voor een magazine? Nee, puur hobby, dus echt hobbyfotograaf. Kunnen we de foto's nog ergens terugvinden? Jazeker, ik zet ze altijd op mijn eigen website en dat is johanbosmanfotografie.com. Dus dan kunnen ze hem daarop terugkijken. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.